Een aantal weken geleden kwamen de eerste berichten van vaccins die geschikt worden geacht om de wereldbevolking mee te vaccineren. En het is dan natuurlijk heel interessant om een blik te werpen op het persbericht in eerste instantie en daarna ook op een wat uitvoeriger artikel over, en dan heb ik gekeken naar de onderzoeksresultaten van Pfizer. Dat zal een messenger RNA techniek worden, waarbij niet een verzwakt virus of iets dergelijks, wat ouderwets is, wordt ingespoten, maar waarbij direct het deeltje zo wordt geconstrueerd, wat ingespoten wordt, dat het eigen celmechanisme daardoor wordt aangezet om het eiwit te produceren, wat normaal gesproken door het virus wordt geproduceerd. En vervolgens, doordat dat eiwit in het lichaam aanwezig komt, begint het lichaam daar afweer tegen te vormen. Op zich is dat een wat onaangename gedachte, dat je als mens wordt aangezet ertoe om een virus-eiwit te produceren. Een eiwit wat normaal gesproken door het virus wordt geproduceerd en waar je nou juist zo ziek van wordt. Dus dat hoop je dan maar, dat allemaal heel goed is uitgezocht en ongetwijfeld door de computertechniek allemaal is berekend. En je vraagt je af of dat mogelijk is, dat dat goed gebeurt. Maar goed, dat is wat je dan vindt in de beschrijving van de techniek van zoals de vaccinatie werkt, waar die uit bestaat. En vervolgens is er een onderzoek gedaan met, ik geloof 43.000 proefpersonen. Daar is een deel controlegroep, die hebben geen vaccinatie gekregen. Maar een groot deel heeft die vaccinatie dan wel gekregen en ook nog een boost. Dat wil zeggen een tweede vaccinatie om het hele systeem goed op gang te brengen. Nou was het eerste rapport gekomen in de zomer en het tweede begin november. Of misschien wel iets verder in november. Maar wat er dus dan in staat in dat persbericht, en dat is het merkwaardige. Ik zei al in een van mijn vorige video's dat ik dat niet kan begrijpen wat daar staat. Daar staat dat op een gegeven moment van die 43.000 onderzochte personen, deelnemers aan het onderzoek, 94 uiteindelijk COVID-19 hebben gekregen na de tweede boost. Die worden dan gewoon weer naar huis gestuurd, gaan het leven in en worden dan wel of niet ziek. En het is natuurlijk de bedoeling dat ze door die vaccinatie niet meer ziek worden. Maar er waren er toch nog 94 die wel ziek geworden zijn. En met een ingewikkelde procedure, ongetwijfeld omgerekend, is dat dan 10% van het totaal. Dan kan je niet volgen hoe dat gebeurd is, hoe ze aan die 10% komen, maar dat zal ongetwijfeld een rekenmethode zijn. En dan is het dus zo dat dat vaccin 90% bescherming geeft. Nou, dat klinkt heel acceptabel. Er was verwacht dat de bescherming veel minder zou zijn, 90. Ik geloof Moderna, het tweede vaccin, heeft zelfs 94% geclaimd. Maar dat betekent dus dat van de 100 personen die gevaccineerd zijn, er toch nog 10 ziek worden.
En wanneer je dan terugdenkt aan de cijfers van de Wereldgezondheidsorganisatie, die zeggen, nou ja, we schatten dan dat er zo'n 10% van de wereldbevolking uiteindelijk die COVID-19 heeft gehad. 10%. Dat betekent dus, wanneer je 100 personen neemt uit de wereldbevolking, dat er 10 toch nog ziek worden. En ik zie het verschil niet. Ik zie werkelijk het verschil niet. Als je nou een vaccinatie hebt gehad, dan worden van de 100 personen er 10 toch nog ziek. Als je niets doet, worden er van de 100 personen ook 10 ziek. Dus dan moet je dus gaan denken, ja, maar als we niks doen, als we geen maatregelen hebben, dan is dat getal veel groter. Dan is het geen 10%, maar dan is het veel hoger en dan brengen we dat veel hogere terug naar 10%. Maar de bevestigde gevallen van COVID-19 waren toch maar 66.729.375 op 8 december. Dat zijn er dus niet 780 miljoen. Dus in feite is de natuurlijke besmetting, de kans dat je COVID-19 krijgt, die is maar 8 op 1000. Ik hoorde ook dat bij het RIVM vermeld staat dat 98% van de bevolking geen COVID-19 krijgt. Waarom vaccineren? Dat is dan toch de grote vraag op grond van cijfers alleen. En dan wil ik graag aannemen dat ik dan iets over het hoofd zie en dat ik dus niet begrijp waar dit eigenlijk over gaat. Maar dat vind ik dan wel heel vervelend, want je moet het toch doen met een persbericht en je moet het ook doen met een wetenschappelijk artikel. En wanneer daar een bescherming van 90% wordt genoemd, dan gaat het dus eigenlijk over die 2% in de samenleving die ziek wordt. Want 98% krijgt het sowieso niet of heeft er geen last van. Dus 2% blijft er dan over van die 100%, die dan wel ziek worden. Daarvoor moet je dan 100% vaccineren om 2% van de bevolking te beschermen, zodat van die 2% er dan nog maar 90% van, nee, nog maar 10% van ziek wordt. Dus de vraag is, waar gaat dit over? Je kunt het op verschillende manieren bekijken, maar hoe je het ook bekijkt, ik kom daar niet uit. Wanneer ik die artikelen lees, dan blijft bij mij de grote zinvraag opkomen. Waarom vaccineren als er maar zo'n klein ziektepercentage globaal is? Stel dan dat het toch ooit 10% wordt. Dan heb je 90% van de bevolking over de wereld wordt niet ziek. Dan moet je dus alle mensen vaccineren om die 10% te beschermen. Het zou logisch zijn dan om voordat je gaat vaccineren de antistoffen te bekijken en de mensen die al antistoffen hebben niet te vaccineren. Dat is misschien te duur, maar dat zou een logisch iets zijn. Zo werd het met de rode hond vroeger ook gedaan. Toen eenmaal bekend was dat je van rode hond in de zwangerschap heel veel ellende kunt krijgen, werd er dus heel vroeg in de zwangerschap, of eigenlijk al voordat je zwanger wilde worden, naar de titers gekeken of je dat als kind gehad had. Had je dat gehad, dan was het goed. Had je het niet gehad, dan werd je gevaccineerd. Dat lijkt me in dit geval ook de juiste weg, als het maar zo'n klein percentage van de wereldbevolking is
die uiteindelijk een risico loopt. Dat is wat ik eerder bedoelde met vrijheid. Ik zie vrijheid niet eens zo dat je kunt zeggen, ik wil me wel of niet laten vaccineren. Maar ik zie de vrijheid erin dat je begrijpt waarom je het wel of niet zou doen. En wanneer je meent te begrijpen dat er met die vaccinatie allemaal boze bedoelingen gepaard gaan, dan heb je het recht om te zeggen, ik doe het niet. Wanneer je ervan overtuigd bent dat het goed is om je te laten vaccineren en je begrijpt dat, je denkt dat je het begrijpt, dan heb je ook het recht om ja te zeggen. En dan moet ook niet de andere helft van de bevolking je beschimpen omdat je je wel laat vaccineren. Het is het individuele recht van de vrijheid dat je zelf inziet hoe het zit en daarop je handelingen baseert. Ook als je het misschien niet helemaal goed ziet. Dat is je vrijheid. En nu wordt er natuurlijk gehandeld met de gezondheid. Er wordt gezegd, ja, maar dit is iets dat gaat boven het verschijnsel van de vrijheid uit. Hier kunnen we daar geen rekening mee houden met wat mensen wel of niet willen inzien. Wij, de staat en de globaliteit, wij hebben met elkaar uitgemaakt dat het wenselijk is dat de hele wereldbevolking wordt gevaccineerd. En dat is voldoende motief voor de burger om dat op te volgen, want het gaat over leven en dood. Maar dan moet je met goede argumenten komen. Dan moet je werkelijk komen met cijfers waarvan je voor iedereen kunt aantonen dat we hier niet met de meest milde pandemie sinds 2000 jaar te maken hebben, maar dat we hier te maken hebben met een levensgevaarlijke ziekte. Dat is niet het geval. En daarom begrijp ik het niet. En ik kan natuurlijk dan achter dat niet begrijpen heel goed bepaalde begrippen vinden, waardoor ik het wel kan begrijpen. Maar dat is niet mijn opgave, dat voel ik zo niet, dat ik dat hier moet zeggen. Het lijkt mij de opgave van iedereen, van ieder zelfstandig denkend mens, om zich goed te verdiepen in de cijfers, goed te verdiepen in wat een vaccinatie nou precies is en wat voor bescherming die biedt en dat naast de ernst van de pandemie te leggen enzovoort enzovoort. En niet blind te volgen wat overal te lezen is. Je kunt wel volgen wat overal te lezen is, maar je moet het vervolgens wel zelf gaan uitrekenen. En je moet de getallen met elkaar in verband brengen. Wanneer je getallen van miljoenen hoort, dan is dat schrikwekkend. Maar wanneer je miljoenen in verhouding gaat zien tot miljarden, dan is dat helemaal niet meer schrikwekkend. Mensen gaan nu eenmaal dood. Voor ieder mens staat aan het levenseinde dat grote kruisteken. Voorlopig hebben we ons daarbij neer te leggen en de wetenschap, de medische wetenschap, zal ongetwijfeld doen wat ze kan om voor ieder individu het leven zo lang mogelijk te maken. Maar wanneer het zover komt dat niet-medische instellingen gaan goochelen met getallen, dan begrijp je er niets meer van en dan vraag je je af, wat is hier aan de hand?